De 22-jarige Chloe Dokkum had een documentaire maken over het leven met autisme. Ik had een afstudeeropdracht nodig en eigenlijk wist ik al dat ik deze documentaire wilde maken sinds ik mijn eigen diagnose kreeg, dus op mijn 19e. Ik ben nu 22. Dus ja, het voelde gewoon als een roeping dat ik dit moest maken. Chloe vindt dat het leven van vrouwen met autisme zichtbaarder worden mat. En dat hopen ze dan ook met de documentaire te bereiken. Het is zo bijzonder om op een bepaalde manier herkenning te krijgen. Ik dacht altijd dat ik de enige was in bepaalde dingen. Tot ik dus deze documentaire ging maken en de vragenlijst ging verspreiden, et cetera. En toen kwam ik er gewoon achter, er is eigenlijk veel meer waar ik mezelf in herken. En dat ik niet de enige ben. En dat is echt heel erg bijzonder om te ervaren. Met elk gesprek groeiden niet alleen de portretten, maar herkende ik ook steeds meer van mezelf in wat zij vertelde. Je komt erachter dat bepaalde dingen waar heel veel vrouwen tegenaan lopen, of waar eigenlijk ik tegenaan liep, dat heel veel vrouwen daar ook tegenaan lopen. En dat je op die manier een soort van kan bijdragen aan herkenbaarheid, erkenning, herkenning, et cetera. Inmiddels is de documentaire meer dan 700 keer bekeken. Dus dat gaat echt een goede kant. En dus op TikTok ook bijna, de trailer bijna 100.000 keer. Dus dat is super bijzonder. Ja, dat is gewoon heel bijzonder. Ik krijg zoveel reacties. Ik heb het op TikTok geplaatst, de trailer. En daar heb ik meer dan 300 reacties op gekregen. Het is nu inmiddels bijna 100.000 keer bekeken. Dus dat is super, super bizar. En die reageerden er gewoon echt heel enthousiast op. Dat ze heel veel herkenning erin vinden. En dat is eigenlijk ook het doel geweest van de documentaire. Ik heb het uiteindelijk helemaal zelf gedaan. Ik heb wel een cameraman gehad, Thomas. Die heeft mij enorm geholpen met het filmen. Maar verder heb ik het volledige proces helemaal zelf gedaan. Dus het editen, het onderzoeken, het concepten. Alles is helemaal mijn eigen idee geweest eigenlijk. Mijn hele leven heb ik geprobeerd te passen in wat er van mij verwacht werd. Jarenlang dacht ik dat het aan mij lag. Dat ik te gevoelig was. Jammer dat het het enige is tot nu toe. Ik zou er graag meer van willen zien. Prachtig in beeld gebracht met mooie kwaliteit. Nou, dat zijn van die reacties dat is zo mooi om te krijgen en zo bijzonder. Mijn liefde voor documentaires is mega aangewakkerd na dit project. Dus ik hoop dat ik nog meer dingen mag maken. En ik sta ook heel erg open voor nieuwe ideeën. Ik heb zelf natuurlijk al allemaal ideeën in mijn hoofd. Van dingen van denk, dat lijkt me leuk om iets mee te doen. Dus ik hoop dat ik nog heel veel documentaires mag maken. Nog lekker veel mag fotograferen. Ja, gewoon lekker creatief mag zijn.